in de reprise. Nog 2 gedichten die alle 2 met taal te maken hebben. En in de eerste daarvan komen trouwens ook 1 woordje in het Pools en 1 woordje in het Russisch langs. Dus als je denkt van nu sta ik helemaal niet meer, dat klopt. Nederlands. Later, als ik 80 ben of ouder, is dit nog steeds mijn taal. Misschien kan ik naar Jensik zeggen of skazet, maar hierin ken ik alle soorten vogels, alle fijnste. In deze klanken laat mijn eile leven. En dan nog eentje. Zeg ik niets over. Het heet wonderen, of niet. Taal is een wonder. En wonderen bestaan niet. Dus de taal bestaat niet. Enkel al dat ik Duits zeggen ken, bewijst het wonder van de taal. En nog een wonder van de taal. Wijs of skravend gek. Iedere taal kent elke gedachte aan. Met dochtje trouwens van de liefde. Ook alweer zo'n godsmirakel. Een middelvinger in mijn grote toon ben een straal verliefd. Maar mijn knieën in mijn spieren verdommen het. Die buigen niet van jaloezie. Vanochtend hebben Romeo en Julia evengoed het kunstje flikt. Het toppie van mijn vinger en de nagel van mijn toon aanraakt. Al was het maar een fractie van een halve tel, het verzet is broek. Dit moet ik van de daadjes kralen. Dus zoek ik nou vertalers naar Inuktitut, Jakutisch, Klingit, in Hunduni. En later, als er geld voor is, naar Dari, Madureus of Cornisch. Er is geen taal waarin dit niet een elde dicht wordt.